De dragster zit voor het eerst in zijn carrière in de finale van het Europees kampioenschap dat in Finland houden wordt. In die finale verbreekt hij eerst zijn persoonlijke record van 2,22 meter naar 2,26 meter. 4 andere atleten hel je de hechte ek en dus gaat de balken naar 2,28 meter. En of het niet is, springt Amos daar in 1 keer doorheen. Prachtige sprong en dan al een geweldige ontlading bij Amos. De oorring klopt. De snelheid en hechte ek. En hij pakt in 1 keer 2,28 meter. En dan is er nog 1 man die het Amos van het goud aanhouden kan. De Rus Tsiplakov. Hij gaat voor 2,30 meter. En Amos wacht het in spanning aan. Wat docht die Rus Tsiplakov? Hij helpt het net en Douwe Amos pakt het goud. Ja, dit is fantastisch. Een gouden medaille, 2,28. Ja, dit kind net beter gewoon. Dus nee, dit koe je wordt echt net beter. Amos docht dan ook nog een onval op het Nederlandse record van 2,30 meter. Dat zit al zoens 1999 op naam van Wilbert Pennings. Het slaagt het Amos net, maar hij komt er wel heel dichtbij. Ja, het mooie van het Nederlands record is als ik die verbrek, dan ga ik gelijk de kwalificatie hechten voor de Olympische Spelen. En dat is natuurlijk wel het doel in 2016 om naar Rio te gaan. Dus ja, dit is wel echt een hele goede stap een hele grote stap in de goede richting. Dat is gewoon echt heel mooi.